Jawel mensen, een hele goede avond. Welkom bij in ieder geval één ding dat je zeker van kan zijn. Is dat op maandagavond is er sowieso de WTF Show. Goedenavond, ik ben helemaal live. Ik ben ook live in de chat. Ik heb al 2 mensen een time-out gegeven. Dat komt omdat op de een of andere manier men het blijkbaar nodig blijft vinden om geblokkeerde leden aan te halen. En ik vind het heel vreemd, want ik zie zelf die geblokkeerde leden niet meer. Ik zie ze ook zelf echt nooit terug in de comments ergens reageren of zo. Dus heel vreemd dat jullie dat dan wel zien, want dat is de bedoeling dat ik mensen kan blokkeren natuurlijk. Zodat jullie ze ook niet meer zien. En het is al voor mezelf al aangetoond door zoveel mensen te blokkeren, dat er voor de rest met mijn subcount zeg maar helemaal niks gebeurt. Het gaat verder alleen maar omhoog. Tenzij het op Telegram is, want daar heb ik nu een of ander algoritme waarin men blijkbaar, dus elke dag gaat er eentje af. Inmiddels sta ik op 1078. Het was namelijk zo, ben op een gegeven moment, het is altijd omhoog gegaan tot en met 1150. En toen was er in één keer daarom nu ommekeer, een soort nieuw algoritme werd erin gezet. En ging het dus vanaf die dag gestaag omlaag met 1 per dag ongeveer. Nou, inmiddels was het een soort gevecht. Zodra ik dus live ga, dan komen er weer een soortje mensen bij. Nou, inmiddels is het algoritme nog weer wederom eens aangepast. Dan gaan er nu 2 per dag af en komt er niks meer bij. En is inmiddels dus ongeveer 75 leden of zo, zeg maar, is het verwijderd van Telegram. Maar goed, maakt nog niet uit. Zoals je ziet mensen, heb ik ook vet gruwelijke kleding. En dit is echt gruwelijke shit. Maar daarmee kom ik wel gelijk op een eerste itempje. Want even serieus. Nou, was of ben, of weet ik van wat. Nee, was. 100%. Nou was ik altijd best wel, weet je, Jensen vond ik altijd wel cool gewoon. En het heb gewoon de info, hè, de hele WTF Show was eigenlijk is een soort aftreksel van zijn concept natuurlijk. En dan moet je je eens goed voorstellen. Dus wat we dus neerzetten, zeg maar. Hè. Dus ik doe eigenlijk ook bijvoorbeeld nieuwsitems bespreken en dergelijke. En ik doe dat ook vanuit een digitale omgeving. En ik heb ook wel eens kleding verkocht, zeg maar. Hè. Oftewel, kleding verkocht. We hebben dus een keer een inzameling gedaan, of een crowdfunding gedaan met mijn verjaardag. Nou, prima. Maar goed, nou kwam ik deze veelzeggende, belachelijke shit tegen. Ik kijk het niet zo vaak, Jens, zeg maar. Want ik weet precies waar hij het over gaat hebben namelijk. Want ik heb heel vaak gemerkt dat als ik bijvoorbeeld een uitzending deed en dan ging ik dan later bijvoorbeeld op de dag een keer Jensen kijken of zo, dat we het heel vaak over dezelfde items hadden en iets dergelijks. Oftewel, wat men tegenkomt in de nieuwsvoorziening, dat is nou hetgeen wat men bespreekt natuurlijk. Oké, prima. Dus dat is dan ook de research of de tijd die je eraan besteedt om het allemaal te verzamelen. Goed, nou, dat doe ik natuurlijk allemaal in mijn eentje. En nou heeft Jens iets verzonnen. Ik weet niet of je het misschien heb je het ongetwijfeld gezien, maar dit is echt, dit gaan we eventjes ontleden, ja? Want dit is namelijk echt een voorbeeldje van een ongelooflijk kut verhaal. Even zien. Jensen met zijn bek. Even zien. Want dit valt me echt tegen, Robert. Maar goed, het zal wel, let op. Nee, 1 seconde. Shut up, pauze. Want ik moet natuurlijk wel het geluid aanzetten. Want anders horen jullie geen reet. Even zien mensen. Komt ie aan. Nou, Robert heeft hulp nodig volgens mij. Ik heb hulp nodig. Oh. En ik zal jullie vertellen waarom. Nou, Robert, ga jij eens vertellen waarom jij hulp nodig hebt. Dit is een heel bijzonder verhaal, mensen, kan ik je vertellen. Wij zijn hier belazerd bij de Jensen Show. En dat heeft Ze zijn belazerd bij de Jensen Show. Want? mij persoonlijk heel veel geld gekost. Oh. Zoals jullie weten, wij doen het compleet onafhankelijk. We hebben geen adverteerders. We hebben geen mediabedrijven achter ons. We hebben geen steun van de overheid. Want Ik ken het, Jens. Ik ken het. Ik heb ook hetzelfde rijtje. Kan ik ook aanvinken, inderdaad. Ja. wij willen onafhankelijk zijn. Jullie houden ons in de lucht door jullie donaties. Maar ook door het kopen van onze kleding. Oh, oké. Dus ook door het kopen van kleding. Nou, dan moet je je voorstellen dat hij verkoopt een behoorlijk zootje kleding, ja? En door deze externe partij die dat voor ons regelde, zijn wij enorm belazerd. Oké. Nou, wat zou er nou gebeuren in het Nederland van vandaag de dag? Stel, jij hebt een bedrijf. Je bent een bedrijf zoals Jensen. Ja, en je hebt een deal voor kleding met een bedrijf. Ja? En dus
Nou heb je dus, blijkbaar ben je dus voor 25.000 euro genaaid. Of voor 10.000 euro's. Dus wat moet ik me daarbij voorstellen? Dan is er of een partij kleding, weet ik veel. Wel betaald, maar niet gemaakt. Of wel betaald, maar niet geleverd. Of zo, toch? En nou, gemiddeld is een truitje bij hem ook gewoon 30, 40 euro geloof ik of zo. Weet ik veel. Een t-shirt is ook 25 euro, weet ik veel wat. Dus reken maar uit, hè. Dat heeft dus zeker, nou, in het geval van bijvoorbeeld, als het 25 euro zou kosten, dan is het minimaal 1000 keer voorgekomen dat een t-shirt dan niet is geleverd. Of in ieder geval een paar honderd keer, want daarmee is hij dan genaaid. Waarmee is hij dan genaaid? Is nu het bedrijf in één keer ervan doorgegaan met zijn geld of zo? Want wat gebeurt er dan in de echte wereld? Ten eerste, deze externe partner, deze man, dit bedrijf die jou er hebt opgelicht, zou natuurlijk met naam en toenaam ten eerste aan de schandpaal moeten. Ten tweede kun je dit bedrijf gewoon aanklagen, toch? Want jij hebt gewoon een afspraak gemaakt, of een contract, weet ik veel, een overeenkomst gemaakt, de bestelling geplaatst. En er is gewoon op een brade manier niet op nagekomen. Oftewel, dit kun jij prima verhalen, of in ieder geval dan wel op een andere manier aanvechten. Maar goed, het wordt nog veel gekker, want hij vertelt natuurlijk niet hoe die genaaid is dan. En wie het dan is, want... En dat heeft ons veel geld gekost. En het heeft wel veel geld gekost, oké. Maar er komt iets goeds uit. Oh, want er is nu een heel groot verschil, mensen. Het is namelijk, we hebben dit hele traject hebben we op onszelf genomen. We hebben naar ons toegetrokken. We hebben deze verschrikkelijke situatie hebben we omgedraaid en we hebben gezien dat we moeten het helemaal zelf doen. Ja, en dan? En nu? Maar dat heeft gezorgd dat ik heel veel persoonlijke investeringen heb moeten doen, wat heel kostbaar is. Ja, wat dan? Dus je heel veel investeringen in wat? Ben je zelf nu t-shirts gaan drukken of zo? Oké, en zeg dat dan, weet je. Maar heel veel geld gekost en je bent genaaid. Maar hoe ben je nou genaaid dan? Maar nu hebben we een beter systeem dan ooit tevoren. Ja, oh, nu hebben jullie een beter systeem. En wat is dan het systeem dan? Dus als we in de toekomst en binnenkort, als jullie kleding bestellen, doen jullie dat direct bij ons. En hoe bestel je nu kleding dan? Direct bij jullie toch? Bij Jensen.nl kun je toch alleen maar via Jensen.nl kun je toch die shit bestellen? Dus dat gaat toch altijd via jullie? Je krijgt het toch ook binnen van jullie? Dus ik weet niet wat is hier nou aan de hand. Volgens mij is hier iets heel raars aan de hand. En waar zit ook weer dat magazijn van jou dan, Jensen? Want je zit zelf in Amsterdam, maar jouw magazijn staat ergens in Friesland of Groningen, geloof ik. En jullie hebben direct contact met ons in plaats van een extern bedrijf. Dus krijg ik jou aan de lijn als ik nou een t-shirt bestel? Dit slaat helemaal nergens op. Dit zijn echt loze, holle frasen zijn dit echt. Het belazerd heeft. Het heeft ons heel veel geld. En inderdaad, ik zie ook in de chat staan, dat was mij ook al opgevallen. Hij vraagt inderdaad in de chat, of op zijn site, of mensen inderdaad 666 euro kunnen doneren. Inderdaad, dat vond ik ook bijzonder opvallend. Bijzonder fout ook gewoon. Toch, wat de fuck is dit voor fucking bullshit? Dit is zo'n kutverhaal. Het is hem inmiddels ook gelukt. Hij heeft in 4 of 5 dagen tijd. Heeft hij gewoon even 25.000 euro bij elkaar gehosseld. Want hij is zo genaaid. En daar moeten jullie voor opdraaien. Omdat hij is genaaid. Maar volgens mij is hij hier jullie aan het naaien. Ons aan het naaien, zeg maar. Want dit is echt, weet je, een inzameling. Dit is hetzelfde als dat Forum voor Democratie heeft verzonnen. We gaan een nieuwe actie verzinnen, een ledenactie. En weet ik veel, dus we gaan zoveel mogelijk leden. Het slaat er nergens op. Het is hetzelfde als we geven een open dag bij de sportschool. Het is elke dag open dag bij de sportschool. Weet je, het is een holle frase, loze zinnen, mensen. Gekost. En daarom begin ik bij deze iets wat we nog nooit eerder gedaan hebben. Nee, natuurlijk niet. Dus naast dat we zogenaamd door allemaal constant worden bevraagd om te doneren, laat je constant in beeld zien. Die kleding van je staat ook constant in beeld. Dat heeft ongetwijfeld zijn effect. Maar je moet voorstellen, wat is nou de productiekosten of waarde in principe wat Jensen brengt? Hè? Want ik kan je namelijk vertellen hoeveel het kost om mijn shit draaiende te houden. Geen fucking reet kost dat. Dit is een groene lik verf op een fucking muur. Voor de rest is alles gewoon digitaal gecreëerd. Hetzelfde wat hij heeft. Hij heeft ook zo'n nieuwsbalkje. Dat kost geen geld. En hij heeft het over mensen. Toch mensen aannemen, toch? Een daadwerkelijke inzamelingsactie. Voor wat ook Hij weer? had het ook liever niet gedaan. Maar ons targetbedrag is €25.000. Hij had het liever niet gedaan. Maar wie wilde nog geen €25.000?
Als we 25.000 euro, dat is wat we minimaal geïnvesteerd hebben in de hele infrastructuur, in nieuwe mensen aannemen, in apparatuur en dat soort dingen. Apparatuur, mensen. Wat lul jij nou, kerel? Let op, weet je wat voor apparatuur ik hier heb? Ik heb een webcam van een Meijer. Ja? Nou zal jij een betere camera hebben. Oké. Nou, dat is eenmalige kosten dan. Voor de rest, alles wat jij doet, dat doe ik in mijn eentje. En dat kun jij ook in je eentje. En jij hebt de zogenaamd mensen aangenomen. Voor wat dan? Voor wat dan? Want je hebt een extern bedrijf voor al je, weet ik veel, je dropshipment, truien shit of zo, weet ik veel wat. Waar je natuurlijk vet door genaaid bent. Maar als jij echt genaaid zou zijn voor 25.000 euro, dan zou je ten eerste dit al aan je klanten hebben moeten laten weten, aangezien die degene zijn die genaaid worden. Want weet je, als jij namelijk direct via dat bedrijf bij klanten liet afleveren, dan, want nu heb je dus zogenaamd direct contact met hun, maar als je dus via die klanten, dan zijn dus blijkbaar de klanten de dupe geweest van het feit dat jij genaaid bent en hebben zij hun spullen niet gehad terwijl ze wel betaald hebben of zo. En had dit al veel eerder op een andere manier naar buiten gekomen. Nu is het zeg maar een verhaal wat dit is een kutverhaal. En je vertelt ook niks, hè. Je vertelt en niet hoe je genaaid bent, en niet door wie je genaaid bent, wie dat externe bedrijf dan was. Dit is zo'n doorzichtig kutverhaal. Maar goed, even zien. Jensen valt me nu zwaar tegen, zegt Brigitte. Dat wou ik net zeggen inderdaad. Dit is echt ook een vet doorzichtige bullshit. En nog op wat er ook net in de chat stond, dat 666... Dat verzeer je toch niet? Dat slaat toch nergens op? Waarom 606? Waarom doe je dat? Weet je, als je al ergens argwaan mee wil wekken of zo, dat je dus inderdaad bij een satanische club hoort, dan gaan we het nog wel even over hebben zo meteen. Want ik heb veel filmpjes om te laten zien trouwens vandaag. Nou, laten we dat maar even doen. Van deze oplichter, daar heb ik nou al even genoeg van gezien. Even mijn scherm weg. Bam. Of nee, niet. Ik heb nog meerdere dingetjes natuurlijk. Sowieso. Nou, we gaan het eventjes hebben over geld natuurlijk. Want de bankenwereld is namelijk... Er is ontzettend veel aan de hand in de wereld. Op zowel financieel gebied, op politiek gebied, op oorlogsgebied, of weet ik veel wat voor gebieden allemaal. En daarnaast zijn er ook nog een aantal wonderlijke zaken die blijkbaar gaan gebeuren. Nou is het vandaag de 20e. En nou is er natuurlijk vanuit dat Jason RGX-kanaal is er dus 5 dagen geleden een soort voorspelling gedaan. Dus dat vandaag de 20e er een volgende grote gebeurtenis zou plaatsvinden op het gebied van bankencrisissen en dergelijke. Net zoals bijvoorbeeld, het was een opeenvolging van 2 of 4 dagen geloof ik inderdaad, waarbij dus de banken als een soort domino gebeuren omvallen. Nou, dat zou dus de volgende dag belichamen vandaag dag. Nou is het 8 uur vroeger in New York bijvoorbeeld, geloof ik. Dus het is daar nu ongeveer 1 of 12 uur middag, 1 uur middags, weet jij veel, zoiets. Dus daar is de dag nog jong. En nou ja, zullen we het waarschijnlijk, aangezien er nu nog niet iets geks is gebeurd. Ja, iets geks is gebeurd. Er gebeuren constant gestoorde dingen op het financieel gebied. Nou, laten we daar maar eens even iets over bekijken. Nou is het zo dat, alles wat er nu trouwens gebeurt, heeft te maken met sowieso het hele ineenstorten van de financiële wereld. Dat heeft ten eerste natuurlijk als enige reden het feit dat er al zo ongelooflijk veel geld gecreëerd is. Waardoor het geld geen reet meer waard is natuurlijk. Maar het is ook allemaal een soort weg naar een centraal geregelde digital coin. Oftewel, nou daar zag ik dus een bijzonder filmpje voorbij komen. En die gaan we heel even bekijken met de klas, jongens. Komt-ie aan. Founded by David Rockefeller, the Trilateral Commission has been an arm of the globalist deep state since 1973. Last week, at their annual meeting, a speaker who cannot be identified according to Commission rules said that we are now in a period of structural inflation that will last for decades. They said that the free market is over and industry now sets policy. And they said that this year, 2023, is year 1 of this new global order. Days later, the Federal Reserve Bank announces a July launch for their new FedNow service, which was first announced in October of 2021. The too big to fail banks and all the large processors are already on board, and so is the U.S. Treasury. The first week of April, the Federal Reserve begins the FedNow pilot program for early adopters to become certified participants to help the Fed confirm readiness for their July launch. FedNow is an instant payment processing system that seeks to be the base of all digital transactions, acting as an umbrella company to manage all financial payments.
This has been shown to be the gateway to a central bank digital currency, CBDC. FedNow is much like the Reserve Bank of India's instant payment system, the Unified Payments Interface, or UPI. UPI has had huge success in converting rural communities into a complete cashless society. According to the International Monetary Fund, UPI democratized the payment system and paved the way for central bank digital currencies. Central bank instant payment processing is also how the Central Bank of Nigeria introduced its CBDC, Naira, which has been, so far, violently rejected. You just can't believe how much this is not on people's radar. Not someone like you can't believe that at all, because it's on your radar all the time. That's not, you live in a world that's on the cutting edge of this sort of thing. It's like, people have no idea. It's like, well, why not have a digital passport? I mean, you know, how convenient. It's like, fair enough, and you can understand that. Wouldn't it be nice if we could pay for everything with our phones? It's like, wouldn't it be nice if the central government, who's woke-oriented and makes carbon dioxide remediation the priority, knows exactly what you spend on everything so they can target you tax-wise with precision? It's like, oh, didn't think about that. It's like, yeah, you sure didn't. And oh yes, it's highly probable. It'll be a miracle if we escape from that. You can see these signs of this everywhere. You know, when you go through airports now, there's a lot of automated barriers. You show your passport. It's like, well, these are automated barriers. What if you can't go through them? Well, that's the situation for many people in China. It's like, what are you going to do? You're going to argue with the machine? Like, you just cannot imagine how screwed you are. It's way worse than anything Kafka ever imagined. Because at least with Kafka, there was bureaucrats. Faceless though they may have been, they were at least still human. Once the machines can lock you out, you are in such trouble. And we're speeding towards that. We think that there are 4 characteristics of, if we were to pursue a CBDC, it would at a minimum have the following 4 characteristics. First is intermediated. Second is privacy protected. But third is identity verified. So it would not be anonymous. It would not be an anonymous bearer instrument. And fourth is transferable or interoperable. The BIS General Manager, Augustine Carstens, in October 2020, explaining that with CBDC, they will have central control to set the rules and enforce them centrally. Our analysis on CBDC, in particular for the use of general use, we tend to establish the equivalence with cash, and there is a huge difference there. For example, in cash, we don't know, for example, who's using a $100 bill today. We don't know who is using a 1,000 peso bill today. A key difference with the CBDC is that central bank will have absolute control on the rules and regulations that will determine the use of that expression of central bank liability. And also, we will have the technology to enforce that. COVID makes it accelerates the process of digitalization and automatization. It legitimizes the deployment of mass surveillance, and it makes surveillance go under your skin. The nature of this CBDC, what is it actually going to look like? They never talk about that. Right. But I heard one European central banker tell me what it's going to look like. And it was around this large and would be implanted under your skin. America we're broke, you know. When I came out of the military, we're at about 30% debt to GDP. So we could have, that's like you make $100,000, but you pay $30,000 to the bank. Today, it's 140% debt to GDP. That means you're making $100,000, but you owe $140,000 every month. And America's broke, and the baby boomers are still living in that time when we were 30% debt to GDP. So it's not the same world anymore. They've been lied to, but they're not even aware they're being lied to, and they think the Bitcoin guys are crazy. Or anything new that shakes our 401k, dreamland, their fantasy land there. If Bitcoin, you guys keep pissing people off, and we go to Fedcoin, you know what's going to happen? Hyperinflation, because they're going to give money. It's complete communism at that point.
They're going to give money directly to the people via UBI, Universal Basic Income, MMT. It's called welfare. It's also called Social Security. It's also called Medicare. But they're going to, if they go to FedCoin, like China's going to the China coin, if they go to that, that's why you're going to wish you had some Bitcoin, gold, silver, and bullets, because there will be civil unrest. They're going to steal our wealth, but they're going to pump the money directly into the people. And that's what they did during the Weimar Republic, which brought rise to Adolf Hitler. And Kamala and Adolf have the same values. It's reparations. Now we're talking about this digital dollar, and it's starting to pop up. And so, I mean, the problem that we have is inflation, right? So the Federal Reserve prints, they just popped out 1.9 trillion, and already today they're talking about another 3 to 4 trillion. Like, where does that money come from? And what most people don't realize is that every time they print another dollar, the dollar in your bank is worth less. And so they're stealing the value from your dollars. And so you don't have any control over that. And even worse than that, when they print those dollars, they're stealing your value. They give them to their buddies. The people closest to the money supply get the benefit. It's called a Cantillon effect. And so it's a completely unfair system. They're stealing your labor. They're stealing your energy, kind of enslaving you with that. And so going to a digital dollar, a central bank digital currency, is the same system, but even worse. So it still gives them all the same benefits of creating as much money as they want, enriching their buddies and themselves while stealing your value. But on top of that, it's a digital money. So it's a couple things that are kind of scary. Ken, it's one, it's programmable. So when they gave out the stimulus last year, the goal was to stimulate the economy. They're hoping people would go spend that money in the economy. Most people didn't. They saved it. Right. Which is exactly what they didn't want to happen. So, and then some people put it into Robinhood and started trading it. Yeah, that's right. And so they can program the money. So they can say, hey, you get the money till Friday. If you don't spend the money by Friday, it comes back to us. And by the way, you can only spend it here, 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 but you can't spend it here, here, here. So they could program it. But it gets even scarier than that. It's also could be used behaviorally. So for example, Ken, you're saving way too much money. You're negative 5% interest on your money. Mark, you're not saving enough money. We're going to give you positive 5% interest rate. Oh, you're this race, you're this sex, you're this identity, whatever. You get this treatment. You get... Ja, ik moet even mijn dingetje uitzetten. 1 seconde. Dat geluidje moeten we uit. Ja. Inderdaad, ik zie hier in de chat staan. Ik bedoel, zegt Veen, dat de ene bank niet de CBDC's wil van de andere bank. Zeker willen ze hun eigen coins. Nou, het is zo, wat je ook in het begin van dit filmpje zag eigenlijk, wat ze zeiden, is dat zo'n Fatcoin of wat dan ook, of de Europese versie ervan, het wordt al gesteund door alle grote centrale banken die dit allemaal bepalen. Nogmaals, ik heb er ook geen verstand van, dus neem het allemaal niet van mij aan. Althans, financieel nieuws. Ik heb er geen verstand van. Dat is ook niet erg, want vrijwel niemand heeft er verstand van. Iemand die er wel verstand van heeft, of enigszins 10.000 keer meer verstand van heeft als ik, is eigenlijk Madelon Vos. Nou, en ik heb Madelonnetje eventjes getagd hieronder. Althans, met een link hier onder dit filmpje kun je naar een hele belangrijke vlog van haar kijken. Van gisteren. Die duurt 1,5 uur. En daarin wordt exact uitgelegd hoe het nou zit met de financiële wereld en wat er op dit moment aan de gang is. En dat kan zij zoveel beter als ik. En om een klein tipje van de sluier op te lichten, dat vond ik wel weer een mooie uitspraak dit. Naar aanleiding daarvan kondigde de Federal Reserve een nieuw programma aan. Okay. En dit heet de Bank Term Funding Program. En dit funding program die maakte dat er onder een bepaald aantal voorwaarden een mogelijkheid was voor financiële instellingen, de monetary financial institutions, dus de banken die geld kunnen creëren uit het niets. Wat zeg je, Madelon? Dus hoe zie je dat voor je als een bank geld creëert? Aan de ene kant komt een schuld te staan en aan de andere kant komt een bezit te staan. Zo wordt het op de balans neergezet. Maar feitelijk is het dit. Inderdaad, feitelijk wordt het geld gecreëerd, die enorme bedragen. Je moet voorstellen dat is wat ik dan heb meegekregen natuurlijk, is dat er nu inderdaad biljoenen, dus duizenden miljarden, gewoon worden bijgedrukt en aan die geldvoorraad worden toegevoegd en zo. En waarom is het nou ook voor ons interessant? Want de dollar is natuurlijk de wereldmunt en die is echt op een ongelofelijke manier een soort Nigeriaans pad aan het afleggen, waarbij er zo meteen inderdaad kruiwagens vol met geld nodig zijn om een brood te kopen bijvoorbeeld. Dat gaat 100% gebeuren. En zo is het natuurlijk sowieso geweest, om even op die opmerking terug te komen, zeg maar uit de chat, van dat banken elkaars CBDC's niet accepteren. Er zullen zometeen niet zoveel banken meer zijn, want die zijn nu allemaal failliet aan het gaan. En zometeen zullen alleen maar die grote centrale banken overblijven. En dat is de kloof tussen
het volk of de autoriteit of weet ik veel, het geld, de beheerders van het geldsysteem is nog veel groter geworden en hun controle alleen maar veel groter, zoals we net al zagen. Maar goed, nogmaals, dat kan even kijken, nee, die kant op. Madelonnetje daar, kan het dan een 10 keer beter uitleggen. Hieronder vind je een link, kun je er even naar kijken, na deze show natuurlijk. Want ik heb zelf ook nog het een en ander te vertellen. Nou is het ook bijvoorbeeld, wat ook relevant is vandaag de dag, is natuurlijk dat, wat er nog meer gebeurt in Amerika bedoel ik trouwens, dat is ook wel relevant, is dat Biden, die op dit moment, er is natuurlijk van alles uit die laptop is het naar voren gekomen. Die Hunter Biden is een laptop waar in de Nederlandse media natuurlijk totaal niet over wordt gepraat. Want het is natuurlijk allemaal een soort complot. Inderdaad was het een complot, ja. En waaruit is gebleken dat dus onder andere de zoon van Biden, maar ook Biden zelf, allerlei betrokken is geweest met allerlei deals met China. En dat heeft met miljoenen euro's te maken, bla bla bla. Nou, dat is dus vandaag allemaal bevestigd en uitgekomen. Althans, dat is de afgelopen dagen allemaal bevestigd en uitgekomen. En als een soort tegenaanval hebben ze in Amerika nou bedacht, ja, dus dat Trump of zo, die wordt nu opgepakt of gearresteerd. Maar het is dus ook weer precies op de dag als vandaag, dat het allemaal een soort enorme afleiding is van het hele feit dat het hier natuurlijk de bankenwereld aan het instorten is. En dat het ongelooflijk veel effect gaat hebben op ons leven zogenaamd. Want dit is een grote stap richting dus die CBDC's die zich al willen doorvoeren. En worden dus nu hun poppetjes, de presidenten van Amerika of de ex-president van Amerika. Het zijn allemaal mannetjes onderdeel van dezelfde scam gewoon. Net zoals dat, nogmaals om terug te komen op die opmerking uit de chat nog net. Net zoals dat dus alle banken natuurlijk ook altijd al hebben samengesweerd. En weet je, hoe dat is geregeld in onze wereld, dat is natuurlijk al op criminele manier is het tot stand gekomen. Het is een soort criminele uitbuiting van de mensheid. Dus die centrale banken die inderdaad onderling allemaal samenwerken en elkaar gewoon prima in de lucht houden, of weet ik veel, elkaar onderhouden, elkaars aandeelhouder zijn, weet ik veel wat. Toch. Het is allemaal een hele schimmige constructie waar wij allemaal geen verstand van hebben. Want het is allemaal veel te hoog gegrepen, bla bla bla. En ook alleen maar toegankelijk voor mensen die dus inderdaad onderdeel zijn van een heel duistere club figuren. Een mannetje, of wat is het ook alweer, 80.000 of zo in de wereld, hè, geloof ik, op een bevolking van 8 miljard. Die inderdaad het rijkdom bezit van 80% van de wereld. Weet ik veel hoe die verhoudingen. Ben ik bekend met Martin Vrijland, zegt die Twan. Nou ik weet niet of überhaupt iemand weet wie die Martin Vrijland is. Maar ik heb wel eens vaak zijn artikeltjes gelezen, ja zeker. Interessant figuur toch? En blijkt ook soortgelijke dingen mee te gemaakt te hebben als wat ik zelf ook heb meegemaakt. Dus ik heb wel een keer gedacht dat ik in contact met hem was. Maar dat was ook weer via een of ander schimmig contact, wat het uiteraard niet bleek te zijn. Maar nee, ik ken hem verder niet of zo. Vrijland is ook een scammer. Ja, nou, daar heb ik inderdaad volgens mij ook wel een paar keer op uitgekomen. Want het is allemaal op vorm van gecontroleerde oppositie. Nou is het ook zo dat alles wat extern van jou is, natuurlijk in a way altijd uiteindelijk een gecontroleerde oppositie lijkt te zijn of kan zijn. Omdat jij nu eenmaal je eigen weg creëert, je eigen wereld creëert. En juist je dan ook afzet tegen de invloeden in jouw wereld, zeg maar. Hè? Dus uiteindelijk ben je het bijvoorbeeld, je kan het ook bijvoorbeeld van mij zeggen of zo, dus dat je het voor een groot deel met me eens bent. Maar omdat ik bepaalde andere dingen, of omdat ik bepaalde dingen anders word, als hoe jij erover denkt, dan zou jij kunnen interpreteren alsof ik een gecontroleerde oppositie ben die juist deze info wil pushen en iedereen wil overtuigen van iets waarvan jij weet dat je er anders over denkt. Zo een beetje, zeg maar. Maar goed. Even kijken hoor. Nou goed, voor de rest, voordat ik weer helemaal laat afleiden door de chat. Ik heb er zoveel om te laten zien namelijk, anders komen we er niet doorheen. Want nou is er dus dat hele geld gebeuren, blablabla. Nou kwam ik ook een vet interessant. Ik heb 2 hele interessante dingen gezien. 2 hele interessante, noem je dat, interviews. En ook die heb ik onder deze show gelinkt, zeg maar onder het YouTube filmpje. Dus moet je maar even kijken, eventueel na deze show natuurlijk. Maar het gaat onder andere, ik zal het ze even zelf laten vertellen. 1 stukje van Redacted. En dat is heel interessant, want die gozer van Redacted, weet je wel, die is in gesprek met een ex-FBI-agent de Souza. Maar oké, dan zou je denken, dan heb je weer die intelligentieoperaties inderdaad. Dus dat is al niet te vertrouwen. Maar dit is een ex-FBI-agent. Nou, zoiets bestaat natuurlijk niet. Maar wat het nou bijzonder maakt, is dat deze de Souza, die naam herkende ik ergens van. Want ik heb natuurlijk altijd in de UFO-community gezeten. En nou was dus de titel van het filmpje inderdaad over dus de fake UFO-invasion van de
Amerikaanse regering. En ik denk, hey, gaat dekt het nu eindelijk de goede kant op? En hij interviewde dus die gozer de Souza. En die naam ken ik nog wel uit de UFO-wereld. Want hij is namelijk destijds de echte inspiratiebron geweest voor de X-Files. Om weet ik veel, de show op te baseren. Van het eerste seizoen van X-Files is er een aantal afleveringen gebaseerd op zijn... Hij was de echte Fox Mulder, zeg maar. Oftewel, dat vond ik destijds helemaal interessant. Ik heb nog steeds Madelonnetje in beeld. Dan ga je, Madelon. Maar goed, de Souza die wordt dus geïnterviewd. En die heeft het dus over die fake alien invasion. En dat is wel interessant. Maar daarnaast heeft hij ook gewoon interessante verhalen. En ook één heel veelzeggend verhaal. Maar dat ga ik je allemaal laten zien. Even zien over de UFO's. Nee, over het einde van... Even kijken. Wat is het ook weer? Nou, eerst maar eens even over dus de wereld waarin we vandaag de dag leven en wat er eigenlijk aan de hand is. Dus door die de Souza. So what's next then? When we talk about these polycrises, we started the World Economic Forum, and Klaus Schwab says that we are announced at this latest Davos thing in Switzerland that we are facing polycrises, and these unelected group of globalists that want us to have this, I don't know, next round of disasters, next round of crises that they can control and manipulate us. What is their goal? What do we expect to see? You've been right on many accounts on this. So what can we expect to see over the next coming months into 2023, into 2024, at the end of this year, into 2024? Well, we can expect for this policy of polycrisis to keep going and keep expanding. Polycrisis should be trending on Twitter. It should be everywhere. It is a term that means basically a large series of attacks in many different areas coming forward against the United States in many different areas. Cyber attack, climate crisis, pandemics, economic collapse, all at the same time. It's basically just being attacked on multiple fronts with multiple mass casualty events, and with also the most important part, with no resistance or attempts by national, local police or forces and authorities to try to protect the public or to investigate any of these attacks. That's a very important component. These things can't go forward if there's any investigation. So that's why we have been seeing all of these railroad attacks, all these railroad derailings and the dumping of these toxic chemicals into our atmosphere. There's been no investigation. We haven't had a single FBI person step forward and have a press conference. Hey, we're getting to the bottom of these railroad attacks and the dumping. No, there hasn't been. No, in fact, we heard from the head of the FBI last week, just a few days ago. Depending on when you're watching this video, we have the head of the FBI talking about China, the China problem, the concerns about China. So nothing about American problems. We're all about China. Oh my gosh. And so then we need to ask ourselves, who came up with this policy of polycrisis, of multiple attacks against Western nations on several different fronts? Who was it? It was Klaus Schwab. He wrote about this in his book many times. He also made this the theme of the latest Davos annual conference. The actual title of the conference was 2023 is the year of polycrisis. He said it, and sure enough, 2023 has been polycrisis, and it's going to continue. It's going to continue to get worse. And the worst part about it is what I just said, that our authorities are not allowed to investigate any of these polycrisis incidents that are occurring against the American people. That's how you know that all of our authorities have to be eradicated. They have to be eradicated because they're no longer. This is treason, basically. It's treason for them not to do their job and instead to stand down during all of these attacks that are occurring against the American people, which Klaus Schwab predicted. And as soon as he said it, and at Davos, so as soon as he put forward that conference, they started happening, and they're going to get worse.
En weet je waarom ik hem nou vertrouw eigenlijk? Althans, ik wil hem namelijk best geloven. En het gekke is dat ik altijd een gekke reden heb waarvoor ik mensen dan geloof, of niet. Maar nou, als ik er eentje niet zou moeten geloven, is het wel een ex-FBI-agent of een ex-intelligentiefiguur, wat dan ook. Want het bestaat, nogmaals, het bestaat niet. Het is altijd het is één grote intelligentieoperatie. Zeker via de grootste mainstream alternatieve kanaal op YouTube. Want dat is Redacted, geloof ik, een van de beter bekeken gebeurtenissen natuurlijk, weet je. Maar goed, nou is het zo dat hij, die man, die de Sousa, die lijkt best wel veel op mijn begeleider, zeg maar. Ik heb een problematische relatie gehad met de gemeente, zoals mensen misschien weten. En zo hebben ze een begeleider in het leven geroepen, die dan een soort bemiddelaar is. Maar die man heeft mij geweldig geholpen in de afgelopen 5 jaar. Of in de afgelopen, ja, zeker al vanaf 2016, 17 heb ik die man omheen. En dat is top gewoon. En die lijkt vet veel op hem. En nou ja, goed, zodoende heb ik een of andere vertrouwde indruk van die kerel. Maar hij vertelt ook hele bijzondere verhalen. Want hij is dus de inspiratiebron geweest voor X-Files en dergelijke. Oftewel, weet veel van die UFO-shit en wat het dan is en wat er allemaal op de planning staat. En hij heeft dus inderdaad, gelukkig, want vorige maand bij Redacted hadden ze het nog over dat ze het allemaal wel geloven van die buitenaardse wezens of zo. Maar het zijn natuurlijk demonische entiteiten en het is allemaal bad news. En wat het sowieso is dat we hier een fake alien invasion krijgen. Nou, dat is inderdaad ook veelzeggend. Even zien. Dat is dit filmpje, geloof ik. Even kijken. Over de fake alien invasion. Ook dit hele filmpje, dit hele interview, duurt uiteindelijk een uur of zo, staat hieronder dus gelinkt. En goed, heb ik dat hier nog staan? UFO's. Hier, de UFO's, mensen. When Reagan was in office, we saw these UFOs that had all the hallmarks of actual UFOs, extra-dimensional UFOs. They were UFOs that descended on an American military base on British soil in Rendlesham Forest, and we saw them. A lot of them were filled with light. They were obviously in a transitional state of matter. They had the ability to appear and disappear, and they all, now we're finding out, they all went and shut down nuclear missiles that were apparently at Rendlesham. And that has been something that we've seen throughout history. And one of the reasons that they do that is because they know that there's something is going to happen with those nuclear missiles at that moment that nobody else knows. And that's one of the reasons that they come and they deactivate these nuclear missiles that are being readied for use in some capacity at that time. And there's been a long history of that throughout, even before 1980 and even beyond at that time. So this has been going on, and that shows benevolent intent from real, actual UFOs that are possibly extraterrestrial. That is the reason why this operation had to divorce themselves from the label UFOs, and they had to create this new thing, UAPs. And the ultimate goal, again, as I said, is fake alien invasion, which will not be pretty holograms, as many people believe. Many people have taken my theories and my work, and they've kind of screwed up the punchline. And the reason is because they're saying, oh, well, fake alien invasion is going to be just a bunch of holograms from Blue Beam project, from the Blue Beam operation. Right. And no, that's not what it's going to be. It's going to be these very physical. And this is another thing. If anyone follows my work or reads my books, they know that alien visitors and UFOs are not physical in the way that we are. They are just not physical. And that's something I first learned from the FBI in a document that was handed to me as soon as I got into the FBI as what we call a control file. And it was the magic bullet, which is a document. The magic bullet is a document that I show in my book, The Extra Dimensionals. It's a government document showing an FBI agent who had an informant, and he says in there that the the informant was an alien visitor, and he says that gave him about 8 conclusions
about, and this was at the time of Roswell, when everyone was going nuts, and trying to ascertain what are all these UFOs. Apparently, there was a huge worldwide wave of UFO's across the planet at this time. So this FBI. Maar goed, om een beetje tijd te besparen, wat hij dus nu net zegt, er was in die tijd ineens een enorme UFO-golf, inderdaad. En waar dat vandaan kwam, dat komt vandaan van Aleister Crowley. Want die heeft namelijk een soort, als die volgelingen van hem en dergelijke, die hebben dus een soort Babylon-ritueel uitgevoerd. Omdat wij namelijk in een hele bijzondere, gekke planeet leven en een hele gekke wereld leven. Een spirituele wereld waarin er ook een onzichtbare realiteit bestaat waarmee wij in verbinding staan. En die ook vanuit die hoedanigheid wordt beheerst eigenlijk. Hè? Dus als we gaan hebben over de verborgen handen, dan hebben we het weer de zogenaamde oude Friezen natuurlijk. En daar kom ik ook heel binnenkort met een vetgruwelijke documentaire ook over. Want ik heb er eentje toegestuurd gekregen, via e-mail volgens mij. Maar dat was inderdaad een vette documentaire over dat Friesia. Want er was een van de kerel of zo, die heeft dat 2 jaar geleden helemaal een beetje uitgezocht. Dus dat filmpje ga ik helemaal ontleden en alles weet ik van wat. Maar dat komt morgen denk ik wel zoiets. Maar goed, in ieder geval. Ook wat we weten van die oude gekke Friezen is dat ze natuurlijk constant een verbinding hadden of zochten met dus de goden van de natuur of weet ik veel, de oude paganistische goden en dergelijke toch. En dat zijn ook weer diezelfde eeuwenoude goden die ook weer door Aleister Crowley en alles werden opgeroepen, noem het allemaal op. Nou is het zo nog, om even terug te komen nog op die de Souza, en die heeft namelijk een hele bijzondere situatie meegemaakt toen hij zeg maar bij die FBI kwam. En daar komt dit eigenlijk een beetje in terug. Want op een gegeven moment was er een hele beroemde zaak. En wat er toen gebeurde in die zaak, dat was een beetje paranormaal gebeuren. Maar met een hele bijzondere conclusie. En het is echt wel heel veelzeggend inderdaad. Wat moet je horen? Originally, I was in the FBI from 1988 until 2013. That adds up 25 years. Wow. And when I originally went in, I actually went through the academy. And one of the things that happened at the academy was that I ran into a couple of people that had worked this case in the FBI that was very, very, very famous, especially back in the 80s. It was the case of Maddox and Platt. They were a couple of, well, they appeared to be just a couple of hillbillies who had been running around robbing banks throughout Miami and Florida. And they appeared to be normal people. However, what we found out later was that they were very, very special in some sense because the FBI, an entire FBI task force cornered them and had a huge shootout with them because, of course, they wouldn't surrender. And they had a giant shootout with them, and they had to drop on them. So the entire task force, both FBI agents and police officers, they shot them to pieces, both of them. However, instead of falling down and dying, they actually got their weapons and decided to trudge through this parking lot. It was like a parking lot of one of the banks. It was a parking lot that they found at random, and they forced them into there because they were in a bunch of cars. And then Maddox and Platt just got their weapons and started marching through the parking lot in a semicircle and killing the FBI agents and shooting the police officers. At that point, they just did, and it was called the Miami Massacre. The Miami Massacre, also the Great Miami Shootout, it was also called. And they shot all of them, they got all of them, and it was unbelievable what they did because one of them was even shot through the aorta at the time. And they should have been dead. And they just marched through, and then they got in their car and they were leaving. They were leaving after they shot all the FBI agents and all the officers. And they were leaving. Then we had one hero FBI agent who had his arm shattered by Maddox and Platt, but he used his other hand, and he actually was able to shoot both of them, and he shot both of them through the car as they were leaving,
and he was able to shoot them through the neck and sever their spinal cords. And that's how they finally died. So anyway, after that happened, it was a huge scandal. It was a huge scandal. Like, how were these guys able to do what they did? This was unbelievable. And so the FBI scientists stepped forward and said, oh no, they were probably loaded up on angel dust. PCP was very popular at the time. So they said, when people are loaded up on this angel dust, they're able to perform superhuman feats, and they're able to blah, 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 so forth. Well, the blood test came back and showed that they had nothing in their system except a couple of cigarettes that they had smoked just before. They didn't even drink beer before they actually did this deed. And so it was a great mystery. And they were told to search for hard drugs in anywhere that they could find it, because people were looking for this explanation at the time. And there was a lot of political pressure on this situation to explain a couple of dead and maimed FBI agents, several of them in this case. And so those deputies were able to tell me that the only thing they found at this place was they found a little altar that was a pagan sort of Norse god altar. And it appeared that these two individuals had, at that time, they did some kind of sacrifice to some evil spirits from the Norse mythology. There was something to do with berserker spirits. And so I told them, I said, that's it. That's how they did what they did. They did some kind of sacrifice, and these whatever it was, the god of mischief that they did these sacrifices to, I think it was called Loki, and to the berserker spirits. And they were given these berserker spirits, whatever they are, they were given that in order to accomplish what they did. And that's what they did. They had a complete dedication on a spiritual level that inhabited them, came to them, and helped them to do these extraordinary feats that they did. Bizar, toch? Of niet? Dat zou ik zeggen. Maar goed, waarom kom ik hierop? De show gaat iets langer door, hoor, want ik heb nog wat een en ander te laten zien namelijk. Maar het is namelijk zo, ik heb dus daarnaast, kwam ik ook weer een ander interview tegen. Dat heb ik gisteravond gezien. Het was ook fucking interessant. En die heb ik ook hieronder gelinkt. En dat speelt hier ook weer een beetje, of dat is weer een soort, nee, niet een vervolg erop, maar dat speelt hier wel erg toepasselijk op in ieder geval. En dat is namelijk een interview met, hoe heet hij nou? Dave Widener, volgens mij heet hij, geloof ik. Maar dat is in ieder geval, Widener heet hij even achternaam. Dat is een filmproducent. En die man zit vol met kennis. En hij heeft zo'n interessante view en dingen. Nou, dat is een absolute aanrader om even helemaal te gaan bekijken. Die duurt ook een uur. Maar die heeft het onder andere ook over... wij worden nu op dit moment natuurlijk geleid eigenlijk door een soort verborgen hand. Ook die de Souza, die zegt ook op een gegeven moment in zijn hele reportage van... dat hij meerdere malen in een situatie is geweest waarin dus de Amerikaanse overheid, als bijvoorbeeld op zo'n legerbasis of iets dergelijks, wordt overruled door een organisatie die eigenlijk op de achtergrond alles lijkt te overheersen of zo. Hè? Een echte verborgen hand. De kabal, en geeft het allemaal de naam, de Illuminati, het geeft de naam, ja. Dus dat is inderdaad werkelijk aan de gang. Nou, daar heeft Jay Widener heeft het daar ook over. Jay Widener heet hij, ja. Die heeft het daar ook over en die weet daar ook heel veel van in die zin. En nou ja, daar hadden we het dus net over die UFO's en het Aleister Crowley gebeuren. Dus hij had het dus zeg maar over dat er ineens sinds 1945, in de vlak na de Tweede Wereldoorlog, in één keer heel veel UFO-meldingen waren, wereldwijd. Nou, dat komt onder andere door Aleister Crowley. Nou, even kijken wat die Jay Widener daarover heeft te vertellen volgens mij. En daarna heeft hij nog iets heel interessants over dus de zoektocht van de nazi's destijds in de Tweede Wereldoorlog, waar ze eigenlijk mee bezig waren. En waar ze mee bezig waren, ze waren onder andere bezig met wederom oude, mythologische, occulte kennis overal vandaan te trekken. Hetzelfde als dat we sinds de Tweede Wereldoorlog één grote, noem je dat, intelligentieoperatie leven. De nazi's eigenlijk zijn verdeeld over Amerika, Rusland, noem het dan maar op. We worden beheerst door nazi's eigenlijk. En zo is Amerika natuurlijk ook tijdens de Irak-oorlog ook heel erg actief op zoek geweest naar allerlei oude artefacten, artefacts of gewoon oude voorwerpen
of heilige voorwerpen, de occulte kennis, weet ik wel, verborgen kennis dus eigenlijk. Hè. En is er hier iets heel geks aan de hand? En zijn ze eigenlijk achter iets heel waanzinnigs gekomen? En dat komt weer helemaal weer terug dan in het gebeuren wat Jason Argerix allemaal voorspelt, hè, of zegt. Is dat hier inderdaad in zijn geheel een soort cyclus van vernietiging wordt verborgen voor ons, de mensheid. En nou, dat komt hier ook op een geniale manier in terug. Maar ik zal eerst even een stukje laten zien. Het is echt zeer interessant. Die Jay White, als je dat nou helemaal wil zien, dat staat dus wel nogmaals hieronder gelinkt. Maar om alvast een tipje van de sluier op te lichten. Mark David Chapman shot John Lennon. John Lennon lay bleeding on the sidewalk, and he calmly pulled out Catcher in the Rye and started reading it and waiting for the cops to come to arrest him. Hinckley, who shot Reagan, same thing. He shot Reagan, and he just calmly pulled out Catcher in the Rye and read it. And Catcher in the Rye is featured heavily in the beginning of the movie The Shining by Stanley Kubrick. Wendy, Shelley Duvall, is reading it. That's right. I completely forgot about that. I'm going to make a whole a new Kubrick movie based on all of this, coming out real soon. So we see that they're using culture as a way to change and alter us, change and alter society. And they do it through sleight of hand. The thing that's going on now, and what's so amazing about what's going on now and has been going on for at least the last 3 years, is they're no longer hiding it. They're just right out in the open, lying, outright lying. Will just say, I'm going to who are you going to believe, me or your lying eyes? This is exactly their attitude, that we are the ones who can't look at the January 6th footage and see what's going on. We have to wait for them to interpret it. Then we find out that they never even watched it. So they were just making surmises on stuff that they hadn't even seen. And so we're moving now into where they're taking off the masks. They're no longer hiding. They're revealing themselves as a kind of, I balk at saying this, but I don't know what choice I have anymore. Clearly a Luciferian agenda. And so what is a Luciferian agenda then? I don't know what it is. But what it seems to be, and it seems to all this modern inculcation of the cultural destruction of humanity, seems to come from Aleister Crowley. That's all I can say. I trace it all back, and it seems as if Aleister Crowley, who was a fundamentalist Christian, raised a fundamentalist Christian, and then rebelled against it. His dad was quite a fierce Christian and would beat him and stuff. He rebelled against it. He joined an already existing occult thing that we already know existed, and he took it over. And his purpose, and he says it quite clearly, is to destroy Christianity. He says it quite clearly, over and over in his books. And he said he will use any tool available to accomplish his goals, including killing children, which he clearly says that he does in his book, and getting their power off of them. So we see that Led Zeppelin, Jimmy Page bought Aleister Crowley's house on Loch Ness and lived there I think he's still living there, actually. We see that Paul McCartney, has Aleister Crowley on Sgt. Pepper's right behind him, right? It was 20 years ago today. Aleister Crowley died exactly 20 years ago before Sgt. Pepper's. Aleister Crowley was talking constantly about a new future where everybody's on psychedelics, where the magic of psychedelics is spread everywhere. Who spread psychedelics? The Beatles spread psychedelics. What is a beetle? Beetle is an Egyptian scarab, which Aleister Crowley was, he wasn't an expert. He thought he was an expert in Egyptian history, but he wasn't, because we learned so much more. Ja, omwille van de tijd nog eventjes alvast weer even terug.
Maar sowieso, want nou goed, dat is dan die Jay Weidner. Daar heeft hij sowieso nog een heleboel interessante dingen te vertellen. Nogmaals, het is absoluut te aanraden om eventjes die 3 linkjes te bekijken hieronder. Zo heeft hij bijvoorbeeld ook over Tartaria en hoe dat eigenlijk even in een notendop eigenlijk is uit te leggen. Ook heel interessant. Check dit. Yeah, which is fine. I don't care about that. But what I find interesting is that all the white males have red hair. In other words, you watch ad after ad after ad. And you have to if you watch YouTube. So he's like, I can't stand this. And you're like, oh, here comes the redheaded male. Always. And they're always kind of wimpy. Mm-hmm. They're redheaded and they're kind of wimpy, slight bodies. And the white males are always the foible in the commercial. They're the ones that get hit. They walk into the glass door, or, they're always the one that's making some kind of screw up. And then all the races are looking around like, that poor dummy, right? And so you say, okay, well, how can all the advertising agencies all do all of this? So there's 50, 100 agencies on Madison Avenue, okay? How can they all be doing the same exact thing? It is odd that we're talking, that they're doing that, and at the same exact time, the alternative history people like me are, because of Vladimir Putin's release of the Tartarian maps in 2013, we are now aware of a country that never has been taught to us in our history books, a giant country called Tartaria, which was in Russia and China, okay? And it ruled the world. It was a giant country, and the people all had red hair. It's like weird. Genghis Khan was probably a Tartarian, and he is reported to have pale white skin and red hair, all right? And he's not an Asian, is what I'm saying. Yeah. And if you go to the Great Wall of China, right, which the Chinese say they built to protect themselves from the barbarians, right? Mm-hmm. Well, there's something very interesting about the Great Wall of China, and that is that about every 200 yards or so, there's a little room, and that's a room where the guard goes to get out of the rain or the snow, right? So every 200 yards, there's this little room, right? It's about 3 feet by 3 feet, like a phone booth, a little bit, and made out of brick. And the odd part is that the guard towers are on the barbarian side of the wall, not the Chinese side of the wall. Why would you do that? Because the wall was not built to keep the barbarians out. The wall was built to keep the Chinese out of Tartaria. That's what it was built for. And it's a Tartarian construction. Wow. And if you look at the Tartarian construction, you can see that they use the brick exactly like they use it on the Great Wall. And we're beginning to understand that the Tartarians had, giant metal towers coming out the top, rods, out of all their buildings. And we're now realizing that they were collecting electrical etheric energy and bringing it down and using it. And that they had fireplaces with no chutes, no chimney chutes. You're like, what's this big, huge fireplace doing here? And there's nowhere for the smoke to go, because that's not what it was. What it was, they had heating devices in there, and then they took the electricity down and they put it into the heating devices. Wow. And so then you have to ask yourself, well, why did the USSR create a bureau that was designed for just one purpose, and that was to destroy all memory of Tartaria? Why would the Soviet Union, in their inception in 1918, this be one of their very first acts, is to destroy all remnants of Tartaria, right? Why did Putin release the maps? Putin, who absolutely cannot stand the Bolsheviks, has gone ranting and raving about him. How horrible. Ja, nou, dat is inderdaad. Neem het even mee. Wil je meer even weten? Check even die link. Ik wil nog even 1 filmpje laten zien en dan ben ik klaar. Dan heb ik het allemaal weer laten zien wat ik allemaal weer tegenkwam en waar ik mee bezig ben. En ik heb nog zoveel niet laten zien, want ik ben nog met zoveel bezig. Maar dat dus meer over... Nou, ik ga dus nog echt gruwelijk terugkomen op dat oude Friesland. Want daar zitten ze mensen.
deze verborgen handen. Maar sowieso, nou is het zo, hè, dus dat er volgens die Jason Argix is het ook natuurlijk dat hele cyclus, die Phoenix Cycle, oftewel die 138-jarige cyclus waarin er een soort reset plaatsvindt. En nou is men daar op de een of andere manier, dat komt men ook tegen in vrijwel alle oude werken en alle oude culturen. En is men daar ook in de Tweede Wereldoorlog tijdens die zoektocht van de nazi's bijzonder op gestuurd. En wat hij daarover vertelt, dat is ook vet interessant. Maar check dit, over het einde van de wereld. Jongens, daar hebben we opletten geblazen. Yeah, and that was, okay, so Hitler, I want to use that name, the Chancellor of Germany, visited the Cross of Henday in 1940. He took a train trip across newly conquered France. And he stopped at Rennes-le-Château, a mystical site in south of France. He stopped at where the Holy Grail is purported to be buried at Mont Ségur in France, and he stopped at Henday. And when he stopped at Henday, he immediately took his 2 German shepherds, went right up the hill, which is like 3 blocks away from the train station, to the Cross of Henday, where supposedly he met someone, and they had a 2-hour discussion near the Cross of Henday. All right, so Ananabi, which are the SS occult forces, that's what they did. They went everywhere. They went to Peru, to Tibet, to Northern Africa, to all the places in France. They went to every sacred site on earth and did huge amounts of research on it, all under the guise of, we're getting ready for the war and all this. And like, what are you doing in Tibet, right? And what are you doing in Peru? What are you doing in the mountains of Peru? What do you say? Why do you send 5,000 guys there? Well, what's the point of that? I thought you were trying to win a war. There's nothing going on in Peru, but just what Machu Picchu. We know they were doing in Peru because one of the Native Americans was working with them, and he got his story out in the 50s. They were looking for underground tunnels and stuff in the mountains, the Andes Mountains. And that's what they were looking for in Tibet. FDR sent Nicholas Roerich, the artist, to Tibet to find the underground passages. The Lamas said that when Roerich would come visit him, all he wanted to talk about was how to get down into the underground. So FDR, who's a 33rd degree Mason, is also just like Hitler and just like everybody, I guess, maybe at that time, was looking for the underground. Why? Because all the knowledge of the end of the world that they were finding, which is what they were finding and what they were doing, suggested that you better get underground, that you better be high up. That was the 2 things. There's going to be tidal waves and there's going to be solar flares. And you got to get away from both. And the only way you can get away from both is get up high and get underground. And so that's what they're doing. This is the problem with the deep underground military bases. They're going to get flooded or whatever. So, the solar flare hits one side of the Earth and it pushes the oceans over and sloshes them over into the other side of the Earth. So one side is hit by fire and one side is hit by water, right? And the side that got hit by fire the last time was North America. There's 18 inches of ash in the Canadian forests, so it must have been the most glacial burn ever. And plasma storms are what created the American Southwest. That is the direct action of lightning, gigantic lightning strikes, which is what will happen when this solar thing happens. And it won't be from lightning like we have. It'll be lightning from the sun. Huge bolts of lightning coming from the sun, creating the Grand Canyon, blowing out the whole entire American Southwest, Arches National Park, Sedona, all those. That is not wind erosion. All those weird forms out there. Yeah. I live right near there. That is exactly what rock looks like when it's been struck by heavy amounts of electricity. It literally looks just like the American Southwest. We've done experiments. Nou ja. Dat dus. En daarover ook nog veel meer in de toekomst. Want daar zag ik ook vet bijzondere beelden van. Van hoe inderdaad op hoogte of op afstand, bijvoorbeeld berggebieden, er inderdaad
bijzonder zo uitzien alsof ze eigenlijk het resultaat zijn van enorme elektrische inslagen. Hè? Dus het soort litteken wat op het land is en dergelijke. Wij leven in een hele bijzondere wereld, mensen. En dat zien we ook, want die tunnels waar hij het over had, hè, of die ondergrondse eeuwen, millennia oude tunnels, die letterlijk onder berggebieden en continenten heen gaan, die ook zijn gevonden, ook dergelijke. En dat is ongelooflijk gewoon. En waar ook in legendes uitgebreid over wordt geschreven, noem dan maar op. Weet je, wat ook blijk geeft van zeer geavanceerde technologie in het verleden. Wat ook, we zien sowieso heel veel geavanceerde beschavingen, veel te geavanceerde gebouwen. Dat hebben de mensen natuurlijk niet met hun handen gedaan. En kunnen we veel meer uitgaan van de mythologische waarheden die daarover verteld worden als de wetenschappelijke verklaringen die voor vandaag de dag gelden. Want die suggereren bijvoorbeeld dat in een tijd waarin het wiel nog niet was uitgevonden, de Egyptenaren 300 kilometer over het strand, of over het Sahara-zand, deze stenen aan het opstapelen waren. Terwijl ze eerst dat met z'n allen aan het slepen waren. Nou, dat is ongekend onzin natuurlijk. Sowieso, daar kom ik nog uiteraard wel uitgebreid op terug. Ik ga er voor nu gewoon lekker een einde aan breien, want we hebben alweer lang genoeg de aandacht erbij gehad. Ik heb ook niet zo'n lange spanningsboog. Nogmaals, om nog heel even te komen op het begin over Jensen. Die man die heeft zo op een schandalige manier al gecashed van het Nederlandse publiek. En is natuurlijk wel een prima provider van content. Hè? En het is helemaal prima als je hem wil steunen trouwens. Want het is heus wel steunbaar. Maar dit was wel echt een goedkope truc om gewoon geld los te peuteren. Want nogmaals, ik doe dit zelf ook al 3 jaar, fulltime. Hè? En ik besteed er inderdaad heel veel tijd aan. Maar ik krijg er geen geld voor of zo. En ik mag ook niet eens acties of wat dan ook verzinnen. Alleen met mijn verjaardag en weet ik veel. Als alleen als ik het inderdaad helemaal in kaart breng en bespreek en overlever. En dan mogen we er namelijk ook niet eens op verdienen. Want ze komen maar al te graag mijn huis leeghalen of mijn boetes geven. Dat heb ik ook al gehad. Dus dat heb ik al geleerd. En dat hoeft ik helemaal niet. Want als je namelijk dit soort dingen doet, dan komt het allemaal vanzelf wel op je af. Dus ik ben blij. Je kunt me steunen door gewoon de video's te blijven kijken. En gewoon, weet ik veel, af en toe te liken of zo. Of in ieder geval part of the community te blijven. Ondanks dat ik je uitscheld of verdenk het te zijn van een of andere foute partij of een of andere geheimagent. Ja, jullie zijn allemaal mijn allerbeste vrienden en ook mijn allergrootste vijanden. Maar goed, dat is een beetje een haat-liefde verhouding die ik ook met mezelf heb. Dus welkom in mijn leven. Nou, vind ik deze trui wel heel cool. Vind jij hem nou ook heel cool? Moet je maar een mailtje sturen, dan kunnen we ongetwijfeld wel wat fixen. Want dit is ook een wat andere, wat betere kwaliteit trui als die vorige, zeg maar. Dit is de upgrade. Die gasten hebben van alles, dus ik heb gewoon even gewinkeld, zeg maar. Zo heb ik sowieso al vet veel nieuwe kleding gehad. Dan ga ik nog veel meer nieuwe kleding halen. Dit is namelijk vet cool. En goed, weet je. Dus ik weet ook wat die prijzen zijn. En wat een Jensen dan op zijn shit verdient of zo. En dat is al behoorlijk. Maar weet je, dit is een doorzichtig kutverhaal in ieder geval. Goed, heb ik nog iets op te melden? Heb ik nog iets wat ik gemist heb? Of wat ik toch sowieso wil laten zien? Even zien. Nou ja, ik heb het echt niet eens zoveel over die allerlei gekke oorlogsdreigingen gehad. Heel eventjes misschien dat nog inderdaad. Even zien, ik zal even mijn schermpje erbij pakken. Want hebben we natuurlijk, dit komt door Sjoerd Wiemer. En ook natuurlijk die gekte vanuit Nederland hebben ze nou, Poetin hebben ze aangeklaagd of zo voor het internationale strafhof. Nou, dat is een soort vage utopie die ze aan het najagen zijn. En wat als antwoord krijgt dat er misschien wel even een hypersonische raket op het ICC in Den Haag moet komen. Nou, waarvan akte. Gelukkig woon ik best wel ver van Den Haag af, dus nou, ik wil niet zeggen, nou, weet je wat, daar sla ik er gewoon niks over zeggen, ja. Zometeen moet ik nog ergens voorkomen van een of ander internationaal straf of iets dergelijks. Mensen, ik vind het allemaal wel mooi geweest. Even zien, kan ik dat nog even op een of andere coole manier afsluiten? Volgens mij wel. Tot de volgende keer, mensen. Bedankt voor het kijken. Allemaal een vorm van schijnveiligheid. Code zwart, jongens, lekker code zwart. Code zwart, hey, lekker code zwart. Code zwart, mensen, lekker code zwart. Doe het anders meteen, hebben het gelijk gehad. Code zwart, mensen, lekker code zwart. Code zwart, jongen, lekker code zwart. Hey, code zwart, lekker code zwart. Doe het anders meteen, hebben het gelijk gehad. Fuck dat, opgesloten in die grote stad. Lekker in die lockdown, in die code zwart. Tunnelvisie, want de Hugo staat weer stoner strak. Ik wou dat Markje Rutte af en toe die focus had. Luister dan, ik maak me druk om de terechte zaken. Hou mijn rug recht, laat de rest maar lekker haten. Laat ze allemaal maar lekker praten. Hey, laat maar ratelen mensen, ik laat me niet meer gek maken. Situatie is hier best wel insane.